Kennis maken met streekproducten uit je eigen omgeving. Het kan sinds kort in retrangement bij de tafel van de Zwinstreek. Het is een plek waar je eigenlijk letterlijk aan tafel kunt. Waar je kunt ontdekken en proeven welke producten er in de streek zijn. Alle producten die er liggen zijn dus lokaal en dat zijn er niet zomaar een paar. We hebben heel veel producten. Denk niet alleen aan een jammetje of honing, maar eigenlijk alles wat uit het land komt, wat uit het water komt. Dat zijn producten uit de Zwinstreek. Waarom moest dit er komen? Omdat we graag willen vertellen welke moeite we er met z'n allen voor doen om die producten op jouw bord te krijgen of in jouw glas. Dat we dat soms met z'n allen ook wel een beetje vergeten zijn. En dat we eigenlijk niet eens van producten van heel ver moeten halen die lekker zijn, maar die je ook gewoon hier uit de buurt kunt halen. Bij binnenkomst kun je veel meer dan alleen aan tafel plaatsnemen. Zo leer je er ook nog eens wat. We hebben een verhaal eigenlijk uitgewerkt van zilt naar zoet. Je begint bij de Noordzee. Welke producten vind je daar? Denk aan vis, maar denk ook aantjes en hoentjes. Ornaat voor de Zeeuwen die dat kennen. We gaan naar de schorren, de slikken en de duinen, waar je zeezout ook kan vinden. We vertellen het verhaal in de polders, de gewassen die daar staan te groeien en te bloeien. En we eindigen in de dijken, in de boomgaarden, waar alle zoete heerlijkheden te vinden zijn. En het lekkerste product volgens Odile? Goh, moeilijke. Ik kan eigenlijk niet kiezen. Wat ik het leuke vind, is dat er ieder seizoen wel iets lekkers is, wat je in een ander seizoen niet vindt. En dat maakt het juist weer nieuw en leuk en lekker. Het project, dat onderdeel is van de Zwinquest, gaat nu voor 2 jaar lopen. In die tijd wordt onderzocht of de foodhub een permanent plekje in de Zwinstreek kan krijgen.